Hartstikke leuk met mijn jongen naar een video van de Friese Vlogger. Ik zal je jongen de biertest presenteren in Drachten hebben. En hier zit Wilmer, dat is de man van het bestuur. Die had me daar ook daarvoor vregen. Dat is een hele bekende brouwer van het welbekende bier Koningshert in Drachten. En hier had hij dus organiseren. De biertest, dat is... je moet een bezietje om bier te proeven. De eerste ronde is bijvoorbeeld pilsbier. Dus je moet rieden welk pils dat jongeren drinken binnen. Ja, je zou zeggen, nou dat is toch makkelijk. Ik weet altijd wel, ik denk Amstel. Ik weet precies wat Amstel is. Maar het schijnt dus heel moeilijk te wijzen. Er zijn aan 150 deelnemers. En ze verwachten eigenlijk dat er 1 persoon is, of misschien 2 personen, van de 150, die 4 bieren weten te rieden van de pils. Dat is ongelooflijk natuurlijk. Maar ik achter Wilmer, die rent gauw voort. Geweldig. De man, de man, de myth, de legend. Dit is de man, hè? Dit is de grote organisator hier. Letterlijk grote organisator. Ja, nou ja, dat klopt. Dit is nu de 5e keer dat we het doen. En zoals het juist rent het positief uit de hand. En we zullen zien hoe het voor nog gaat, maar we hadden zin in. Ja. En wat is nou de geheime tip? Wil je hier nog een beetje als winnaar uit de bus komen? Nou, het is altijd zo van, mensen die drinken wel, maar ze proeven het. En proeven, dat is echt onthouden van de bieren. Dus eigenlijk moet je gewoon 2 maanden voor de biertest moet je al een soort trainingskamp belissen. En dan moet je gewoon lekker in lietse glasjes proeven en dan wat notities maken. En dan is het goed te doen. Notities zoals lekker, net lekker. Nou, of het misschien een beetje naar ballen roekt. Of hele volle koolzuur in het mondgevoel. Nou, zulke soort ding. Ja. We gaan laatst ook eens sprutsen. Door die is door de bouwde uitspraak dat 24% van de mensen die kennen die is een gewoon pilsje van een 0,0 onderskieren. Is dat nou echt weer of niet? Ja, dat is onderbouwd met statistieken. Dus dat we 2 jaar verliezen. Koel gewoon 24% de Heineken 0,0 net onderscheiden van de 3 orenpilsners. Wie die meesten naar de tijd dan wel lekker dronken dan? Ja, ik kies er net weer al je natuurlijk bij naam en toename. Maar je zult denk ik wel een beetje het placebo-effect hebben. Dus dat zou best kunnen. Ik vind wel, maar dat is hier dus gewoon gebeurd, hier, dat mensen 0,0 net onderscheiden komen van gewone pils. Ja, weer ter plekke weer inderdaad. Ja, in de sloesfabriek in Drachten. Oh, Mart, hoe had die meester zich naar het field? Nou, ik kan wel iemand even ontwut horen. En hij zei van ja, jongen, ik vind die Heineken 0,0 echt gewoon lekker. En hij zei van ik proef echt het verschil net. Maar normaal dronk er altijd Hertog Jan. Dus ja, het was een vreemd geval. Ja, dit is wel heel apart. Maar het was dus net in ieder geval 24%. Nou, je 150 mensen meedoen, dan is 24% natuurlijk. Ja, dat is, hoeveel is dat? Nou, toch wel 34 denk ik. 34 mensen die eigenlijk het verschil net weten. Ja. Die gingen waarschijnlijk met een schaamrood op elkaar met een hoes. Ja, de presentator die toen zei van, jongens, dat is ideaal. En als je met Jonsje Fjord bent, dan drink gewoon lekker 0,0. En dan ga je hem de volgende maand eet, ga je hem ook nog een leven. Ideaal. Maar die mensen die raad ik opvolgen? Nou, ik wist er wat uit eigen rekken, maar ik denk het net. 0,0, ja, ik vind het ook wel lekker. Maar ja, als je met Jonsje Fjord bent en je mij wil alcohol, nou ja, dan gebeurt dat. En ben die meesten die jongen ook bij bier of als echt zijn van nou, dit wie wel het jiptepunt, ik ga nooit bij mij man. Nou, ik denk dat ze al hier afvallen binnen. Ja. Maar die ken ik wel meestal. Afvallen zou je staan toe, als je 0,0 drinkt en minder calorieën bent. Ja. Maar daar ben ik wel meestal die gaan 0 van de 8 goed. Ja, die zijn toch wel een beetje teleurgesteld. Want er zitten natuurlijk ook wel meesten tussen die zitten van ja jongens, dit Hertog Jan is mijn bier. Maar ja, dan wordt het toch niks. Het kan soms best wel tribaal wezen, want mensen van hun eigen bier vinden. Dus dat ze bijvoorbeeld zeggen, ik drink alleen maar Amstel. En dan blikken ze het eerst uit te herkennen. Ja, klopt. En confronterend. Ja. Dus dat zullen we voor nog ook weer beleven. Dat mensen gewoon verrassend denken van, oh, is dit een dors? Ik dacht dat het een Hertog Jan was. En dat is wel echt een flink verschil. Ook in prijs natuurlijk. Het is in die zin wel een interessant evenement natuurlijk. Want je hebt zowel gezelligheid, maar het kan ook confronterend wezen. Ja, confronterend en leerzaam. En we proberen hier gewoon het speciaal bier een beetje te promoten. Dus voor jou nog een tweede ronde triple.
ja, dan meestal moet ik even een beetje ervaren wat is een triple. Dat is wel interessant, want het is een soort van meerder gelaagd festival. We hebben hier een gezellig iets centraal zitten, maar er is ook het proeven en het biergenot misschien. Ja, nee, klopt. Er komen meestal gewoon echt voor de gezelligheid en die drinken misschien altijd alleen nog pils. En die komen nou in raking met trippels. Maar je hebt ook wel de beergeeks ertussen. Die vinden het gewoon leuk om die verschillen te ervaren en te proeven. Dus een heel ratje toe van leuke mensen. Klinkt mooi, beergeeks. Beergeeks, ja jongen. En die categorie wordt steeds groter. Hè? We wisten op een tap en bieren inchecken. En deze had ik nog net horen, dus die mag ik even drinken. Ja, dat is toch de biertoekomst. Ja. Een soort succes, jongen. Hey, dank u wel. Dat gaat wel lukken, denk ik. Nou, je nice, daar zit ook een echte beergeek. We zullen even naar hem daar. Beergeek Bart noem ik hem wel. Bart, jongen, du bent een enorme beergeek, had je. Ja, daarom ben ik hier eigenlijk, hè. Voor het bier. Ik had laatst ook wat oors van die het. Toen zijn oren man zei die 7 Night Bierfestival en die auto zei ze van nou, dat ben nooit van die idioten die roepen erom en die drinken haast niks. Nou, ik ben wel een drinker. Hè? Dus ik mag ook wel een proeven, maar ik ga ook steeds van, ja, proest nog echt na 2 bier. Proest het dan nog wel. Ik ben wel benieuwd naar de geheim daarvan. Van hoe doen ze dat dan? Ja. Zo is dan statistisch jongen de meeste kansen bij de eerste 2 bieren om het goed te proeven. Ik ken de statistiek net, maar mijn boerenverstonden zei ja. Misschien kunnen we heel even Wilmer, ik weet niet hoe druk het Wilmer is, zoals maar in zijn compagnon vrij, hier Laurens toch? Hoi. Nou, ik vraag me even, hoe meer bier dat je natuurlijk krijgt, hoe minder had je misschien nog proeven kennen. Is dan misschien zo dat je bij de eerste 2 bieren de meeste kans nog gaat om ze goed te rieden? Ja, maar je hebt ook een glaasje water erbij, hè? Even tussendoor. En dan neutraliseert dat weer. En dan kun je weer verder met raden. Ja, en er zit tussen die bieren zit wel zoveel smaakverschil. Dat je dat echt wel proeft. Pils is natuurlijk wat minder uitgesproken dan een triple voor de ronde 2. Maar ja, het moet wel te doen zijn. Alleen de mensen die hebben geoefend, die hebben voorgeproefd. Ja, die hebben natuurlijk veel grotere kans dan dat je zo koud even 4 pilsjes drinkt en het dan moet raden. Maar ik heb ook begrepen, oefenen is net dom, wij gewoon een biertje hier opdrinken en dan hey, ik ga het bruin. Nee, dan moet je ze wel alle 4 even naast elkaar zetten. Alle 8 in dit geval eigenlijk. En dan kun je ze later herkennen. En dat kan je niet als je zomaar een flesje opendrinkt. Ik heb niet gezegd van wil, maar ik wil notities maatje. En is het dan wel leuk om te drinken, want jij notities maatje matten? Ja, tuurlijk. Hartstikke mooi. Dat is een soort training dan, hè? Ja. En dat kan je toch beter doen dan net een sportschool. Dat is toch een alternatieve sportschool? Ja, dat is allebei trainen. Ja. De ene word je wat slanker van, de andere wat dikker, maar... Nou, ik heb begrepen van Wilmer dat heel veel mensen die kennen het verschil tussen pils en 0.0 net eens onderscheiden. Dat wordt onbelangrijk. Je kent denk ik mijn 0.0 ontpakken. Ja, we hadden inderdaad vorig jaar, denk ik, en het jaar daarvoor hadden we Heineken 0.0 in het pakket. En dan werden 30% van de mensen die raden dat niet. Nou ja, dat kan ik me niet voorstellen zelf, maar ja, het was wel zo. Oké, je wil zeggen, dan ga je er 0.0 verstaan van. Ja, heel goed, heel goed. Heel slechte grap dit, hè? Ik vond het wel leuk. Ik vond het zelf wel heel leuk uit. Mooi. Hey Bart, dit is een man zei, toen moest af en toe eens een glaasje water tussen drinken. Ja, dat snapt het net. Dat is het geheim. Ja, dat wordt een volle bier dronken. Omdat het een begrip. Ja. Nee, hè? Zal ik een stekker oppakken, hè? Nee, daar ga ik er nooit in uit al. Zei Jalke vroeger ook al, hè? Neem dan eens een keer een glaasje water tussen dronken. Nou ja, die man die hier wordt doel hoor. Ja, dus ja. Misschien toch wat beter dan een luisteren in maten. Maar het is net let, hè? Het is net let. Geweldig. Stagerenner! Kijk er neer! Maar beginnen, die stagerenner! Dat alles verkeerd, ik heb een ballen stroom, meidje. En alles kan er heel nal neer. Ik heb een ballen geen stroom, meidje, maar ik ben een eigen stagerenner van de Friese Vlog. Ik ben Bram en ik ga dit filmpje maken en bewerkt. En doe hem toen omhoog en die het leuk vinden. En laat ik even een reactie achter, want dan weet ik wat je ervan vindt. En volle kijkplezier. Geweldig. Zit er binnen de aanmeldingen al, hè? Dat wordt, ik heb ook wel even zien, hoor. Zit heel even zien, dat is ook wel leuk, hè? Ja. Dit is een mevrouw verkeerd met lotjes en hij heeft 50% kans, 50% kans op wat? Op bier vooral. Bier.
Heel veel bier, sokken, wat je wil, ja. Ongelooflijk. Ook mij zelf kiezen? Nee, helaas niet. De winkant zitten wel cijfertjes op, dus het is wel vastgesteld. Ja. Maar goed, ik had al een loodje met niks, dus de winkans voor anderen is weer groter. Jo, ben je even in de kamer? Waarom? Ik doe mij de biertest, mij het werk. Ik ben zelf bierbrouwer bij Kort Kletske. Dus van die daar hebben wij een team gevormd. En nou hopen we dat we het niet zo goed kunnen doen. Ja. Nou, wat verwacht je ervan? Want ik heb begrepen, pils is heel lastig te rieden. Ja, pils is zeker lastig te rieden. Zeker omdat het zo'n zuur product is. Mij bijna geen fout in zitten, maar het is heel simpel. Dus pils wordt wel lastig. Ik denk dat het triple iets makkelijker wordt. Wat denk je dat je alle fjouwer rieden kennen? Van de 8? Nou, alle fjouwer van de 8, dat doe ik net te zeggen van. Ik heb mij net heel goed voorbereid. Ik heb hier en daar wel eens een pils gedronken. Alleen, ik hoop het toch minimaal wel 2 goed te hebben. Dat mag eigenlijk wel. Ja, hoe kun je het eigenlijk voorbereiden? Ja, dat is in principe alle bieren eens een keer thuis proeven en testen. Dat heb ik mij een peer van de bieren wel die en mij de rest net. Maar voor de rest dan maar echt in een geheugen graven van heb ik deze als hoorn en wat denk ik dat er hierbij is. Dus dat is lastig om die voor te bereiden, ja? Ja, toch nou soort succes, jongen. Ja, super, dankjewel. Ik hoop dat het wat wordt. Ja, ik hoop, het wordt sowieso wat, maar de vraag is alleen nog, had je misschien in de prijzen vallen of net? Ja, dat is zeker weer. Maar het gaat toch om het meidwan en omdat het leuk is, mij snel. Ja, dus een soort van Olympische gedachte? Ja. Het gaat meer om plezier dan dat het om winst gaat. Ik dacht, dit werd echt een hele strakke test. Het gaat echt om het winnen, maar dat valt daar. Ja, dat valt, althans bij mij valt het daar. Ik denk dat bij de rest van mijn team genoemd ik, maar we zullen zien naar de concurrentie. Als die zei van wij zitten dik bovenop, nou dan kunnen wij net achterblouwen. Nou, komen ze al een beetje binnen dan net? Ja, ze komen gestaag al binnen lopen, ja. Dus dat gaat goed. Nou, mooi om te hebben. We hadden alleen een groep die nog niet op de lijst stond, maar die is zich wel had aangemeld. Maar daar wordt even een goed mooi plekje voor geregeld. Gaat helemaal goed komen. Pro yourself dadelijk mij? Ik heb er al 1 op, dus ja. Dus, maar ik doe niet mee hoor, verder, want ik moet straks ook nog naar huis. Veilig, dus... Pro, hè? Het is net drinken per se. Nee, klopt. Maar ik hoef niet zoveel om... Is het ook de bedoeling bij bier dat je het weer uitspuit of net? Nee, absoluut niet. Nee, je moet er wel een beetje van genieten of niet aan. Nee, gewoon doordrinken, huppatee. Ja, nee, ja, ik jou helemaal gelijk. Tierentank. Ja, graag gedaan. Hallo meneer. Hallo, dag meneer. Jouw testen, jongen, ken je mij? Nee, jou net. Ik zal bezieken dat het alleen in goede banen komt. Maar de rest van het team natuurlijk. Ik mijn het pro, hè? Wat dan? Doktersadvies? Ja, enkelbandje en doktersadvies. En ken het, hè? Ja, haast soms. Dus vrijwilligerswerk kan ik wezen. Dus dan mag het maar wat, hè? Maar hoe zei ze een goede baan? Wat ik me daarbij voorstel dan? Een goede baan leiden? Die tafels zijn alle hier in baan. Dus ja, ze moeten wel alle hier in de goede baan leiden worden natuurlijk, hè? Pak je dan een snelle baan? Ja, nou ja, Joen net meer. Ik denk Joen maar even de wat rustigere baan. Dat is een baan op zich, hè? Dus, Is dit jouw baan dan? Nee, Joen net meer. Nee. Maar jouw baan, jouw dagen gewoon wij terug in. We waaien er terug in en we rennen er terug in en we zien wel wat skipstrand. En jouw banen erin? Ja, we banen erin. Ik kan meer denken, mijn baan bedenk ik wie het net. Het is oude baan aan het. Dat hoop ik net zeggen. Nee. Of ben je ook oude baan? Nee, ben je helemaal oude baan? Ik heb wel een burn-out, maar dat is niet een baan houden. Dat is wat hoors, hè? Nee, dat wordt hem net. Dus, nee, dan houdt het op. Dan weet dit hem. Ja, dat is hem? Ja, dat denk ik. Okay. Tevreden? Ja, ik ben heel tevreden. Ja, mooi. Nou, succes nog even. Ja, dank wel, joh. Ja, kom goed. Jo. Geweldig. Nou, dit is... goeie jongen, maak je het vrij, hè? Ja, zeker, meidman. Goeie. Ook het zo wat zorg. Dit is denk ik de makkelijkste pils om te rieën, denk ik, hè? Oh, ja, en het minst lekkere, denk ik. Dit noemen ze toch wel gemeentepils, toch? Net? Ja, zeker. Ja, we kregen dit gratis bij zijn, dus ja. Maar denk je dit nou steeds maar expres, dat je dadelijk beter proeven kennen? Dat zou je zitten voor wel, hè? Dat zou je zitten voor wel. Ik denk wel dat het is. Of ga je ook gewoon toast? Dat ik. Maar ga ik even zin in mijn toast. Ja, hè? Ja. Oké, nog succes dadelijk, hè? Ja. Dankjewel. Dat is gewoon verder, Jen. Want dit zijn dingen echt een fanatieke meesten. Deze meesten vind ik al wat
hebben een hegere leeftijd, dus hebben misschien wat meer pro-ervaring. Die had er al een heel leven al wat meer bier per hun. Dus die hebben misschien ook meer ervaring. Hallo meneer, mag ik jou wat vragen? Ja? Nee. Ja, ik doog wel, maar dat moet ik net vragen. Oh, nou wat wordt niet op vragen dan? Jij bent van het team Linse Dijkstra? Ja, dit is Linse Dijkstra en ik ben zijn broer. Nou, ik vraag me eigenlijk bij het bierproen is ervaring, hè? Dat je probeert bier aan, is dat belangrijk? Is dat een doorslaggevende factor? Ik denk het wel. Ja. Ik vind het alleen wat waterig op het moment, maar... Nou, ik zei al, dit is het makkelijkste bier om pils om te rieden, hè? Ja, nou, ja deze weet ik wel. Ja. Wat is dit dan? Gemeentepils. En wat verwacht je nou er Fianne van? Nou, we verwachten de poedelprijs. Oh, wat dan? Omdat we niks proefd hebben van tevoren. We gaan er gewoon blind in. En dan we zo wel. In feite is het blind pro natuurlijk, hè? Dat je er blind in gaat is in principe ook prima. Maar de ervaring die we in de jaren opdien hadden, dat moet dus helpen. Dus ja, komt wel goed. Wat is jouw favoriete bier? West-Vleteren. Dat is geen pils. Wat is jouw favoriete pils? Misschien mag ik het zelf even vragen dan. Ik denk Grols. Zit hier iemand bier net? Nee. Dat is wat schande voor jou. Ja, maar dat is het niet. Ik een van de speciaalbieren. Doe ik hier voor de speciaal bier? Ja. Nou, ik haal zelf altijd het bier uit België bij het klooster in West-Vleteren. En dat is het beste bier ter wereld. Snap je dat? Ik zei daar inderdaad ook in het winnaarspakket zeg ik een flesje tussen zetten. Van West-Vleteren? Ja. Oh, kijk. Nou, die heeft regelmatig de eerste prijs gewonnen bij het beste bier ter wereld. Dus, nou, ik zeg weer voor niks de bier testen, want er is al een winnaar. Ja. West-Vleteren. Voor mij wel, ja. Station wel. Ieder had zo wat zijn eigen tarriering om hier te proeven. De ene door het met gemeentepils, de andere en een beker van tevoren. Goeie meisken van de biertest hier in Drachten. Goeie. Hoe is het met hem? Ik hoop je maar goed getraind hebt, want het wordt echt een hele zware test natuurlijk, jongen. Hè? Ja, ik moet eerlijk zeggen, ik ben de Frieske vlogger trouwens. Ik ga mezelf wat iets voorstellen. Weet je waar de Frieske vlogger is? Waar is bekend bij de Frieske vlogger? 3 vingers, dat is een mooi aantal op 144 mensen. Hartstikke mooi. 3 vingers in de lucht, kom op, kom op. Yes, de week van de... Geweldig. Een soort van houten. Houten boksbeugel. Heel veel succes! Je moet ook eens het applaus heen. Ja, natuurlijk. Applaus, ik mag een beetje helpen, hè? Ja. Daarvoor ben je. Mental support. Ja, daar klappen ze voor mij. Ja. Dat werkt. Nou, het is net niet heel denderend applaus, man. Wat zei je? Het is net niet heel denderend applaus. Nee, misschien hier kunnen juichen, man. Dus Ja. Het is nooit niet hier, man. Wat maak je hier? Ja, als we de hele tijd meer. Zo'n woord. Zo'n woord. Oh, lekker, lekker, lekker. Oh. Lekker spel, hè? Ja, Heerlijk, lekker heerlijk. Zie al, jongen, dit is een trippeltje. Een trippeltje van Carl Kwesker. Dat kan je ook zien, hè? En de kleur? Kleur en de bubbels. Ja, er zit wat een gozie en blur in, had ik het idee. Ja. Een beetje verder. Ja, een beetje verder. Eddie? Ja. Beetje Eddie verder. Nou, dan gaan we dadelijk over naar de uitslag van de eerste ronde. De pilsronde.
Ik ben heel benieuwd. Het goede nieuws is, de resultaten zijn alweer heel goed verwerken. Dus zullen we even zien dat er nog meer goed nieuws is. Voor degene die het... Oh, hier mag ze zien. Er binnen namelijk in totaal er 9 winnaars. 9 mensen gaan het goed rijden, de pilsronde. Je staat er al, Peer. Sietse. Waar is Sietse? Die moet even naar voren te komen. Ja, want we gaan even met z'n allen. Maar al die jonge mensen gaan uitmeiden waar de echte winnaar wordt. We kregen hiervoor nou een shootout. Dus daar is Sietse bij. Ries B. Pieter Apen en Bieren. Paul de Vries. Jules, mooie naam. Ik weet het wel weet, maar Jules ben goed. Jos de Koning. Jacco. En de mooiste naam van alweer. Ilke, zei ik zelfs eigenlijk echt. Maar ik weet het net. Jonge meesten, maar hier naar voren te komen. Ga je maar gewoon staan. Waar ben je best? Jos de Koning. Jos de Koning, ja, klopt. Wat is jouw naam? Jacco. Jacco. Ja, Sietse. Sietse. Juist. Juist, mooi naam. Paul. Paul. Ries B. Ries B. Pieter. Pieter. Michiel. Michiel. Michel, zeg jij dat? Michiel. Ja, klopt dit wel? Ja. Ik geloof niet wel. Ik geloof niet wel. En dan maakt dit. Kom op, mijn mooiste namen. Ilke. Ja, Ilke. Prachtige namen natuurlijk. We gaan je dus jonge mensen. Oh ja, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja. Nou, nee, pak maar zelf. Ik wil geen risico bij nemen. Zullen we de eerste weg deze keer? Nou, nog weer de vraag uiteindelijk. Je bij dit prillen. En dan ben je dadelijk op het bierveldje. Eerst je naam erin opschrijven natuurlijk. En dan vervolgens eronder zetten. Maar je ziet wat het achter de komma. Hier ziet van achter de komma. Hoeveel procent moet je denken dat dit bier is? Een hele hoortekst hebben we hier. Hè? Ja, ik zeg ja. Ja, dit is ja. Plastic hè? Dit is ook mooi zo. Hier zie je van achter de komma. Ja, ik had het zeggen, hè? Hier zie je van achter de komma. Maar Chris de Wiese, die is de officiële winnaar van de pilsronde. Nou de raceregel en de rij wat je denkt dat het is. We hebben de veeltjes modellen en of hebben we zelf in de hand al, ja? Oké. Heel spannend al, ja, heren, want waar zit je nou dichtst bij het alcoholpercentage van dit specifieke biertje? Is het een lekker biertje trouwens en het smaakt goed? Net is er meneer zijn smaak. Lees zoals we even aan stapel in. Lees de filters die we op stapel in. Ben je er al in? Lees je er al in? Even zien. 1, 2, 3, 4, 5, 6, zo. Ik mis nog 12 filters. Waar had die filters net inleveren bij het... Oh, zo. Ja, heel mooi. Nou, dan gaan we ze hier al een jongen. Dan mag ik nou even patiënten. Ja, ik draai ze gewoon even hier voor hier om. Dan mag ik even zeggen, hier zit Jos. Waar is Jos? 6,0% zei Jos. Jacco denkt 8,7. We gaan dus omheen. Michiel denkt 8 en heel. Dat is ietsje leden. Dan hebben we hier die zei 10,1. Ja, dat is... oh, dat zit hier nou een beetje bij de bestuurders. Ja, zo gek zei het. Ilke die zei 7,12. Ja. Mag even zien. Ja. Even zien, dan hebben we nog 8,6 van Ries B. Juice zei 8,6. Die denkt zeker dat ze mijn vader is. 8,6 denk ik. Pieter 7,8. En de laatste wezen, dat is Paul, mijn jongenpunt trainer. Dat is natuurlijk een benaderingsvraag. Ik had erop ringen dat dit specifieke bier, dat hier, 11,4%. Dus dan ben je hier bij 10,1. Die is het beste bier, dus die is de winnaar. Ja, van de
pilsronde. Nou, voor het ook bezig. Dankjewel. Hoe wist je het zo goed? Rokken. Denk je altijd van die sterke bier dan net? Een hele goede introductieronde van die apen en bier. Dus eigenlijk mag ik alle credits aan deze meneer AVO. Super, heel keer van Trom bij de eerste prijs. Dan mag ik even zien bij Wilmer. Doe hier stuk nog een twaalf, hè? Ja, de borrelplak. Ja, dus wij hier het glas van Pilsner Burgmel, die is voor jou. De biertest met een pils en dan hebben we dit nog. Dan mag ik even zien, want waar weer de rijtesten bij. Dat wie denk ik Paul van Jorgen met rijden. Nou, was het een zien. Alsjeblieft, rijden. En nog mensen, hè? Ja. En succes dadelijk natuurlijk weer de trippelronde. Die ook goed is nog gelijk van start gaat. Dus een nieuwe ronde, nieuwe kansen zoek ze. Maar het is dadelijk dus dat er komt geen specifieke winnaar van de trippelronde. Dat wordt gewoon de winnaar van alles. Dus de winnaar van alles natuurlijk komt nog voor te drinken. Succes dadelijk bij de trippelronde. Ondanks. Hij heeft het over je haar. We beginnen dus terug naar de grote uitslag. Ik kan ook weer terug zeggen, hè? Invullen, wat je op je placement invult had. We wachten nog even alle mensen verboden naar binnen te komen, zodat we beginnen kennen. Gewoon is de laatste ronde, de uitslag daarvan. Ik hoop dat je hem eigen koers vaart gaat. Dat weer een tip namelijk. Ben je er al klaar voor? Om weer in te loggen op de welbekende AHA-slides. Nee, daar is nog net niet in klaar. Die man heeft Save the Eels t-shirt. Dat bleek net zo te wezen. Misschien is dit man. Dat is het. Ik kan ze niet verhoren. Dan kun je geen handjes zitten. Je hoort dol, maar je kan niet veel, jongens. Ja, ik weet het lekkers. Er zit nog geen bier erin. Get het goed zo? Er is een eerste prijs, maar er is vanzelfs ook nog een tweede prijs. Ik wil graag twee mensen naar voren gaan. Maar dat is net de eerste prijs toch? Oh, dat weet ik niet, jong. Maar ik zou wel het pakket, daar staat gewoon met de kalender in. Dus, Ik zei niet zeggen, dat is de eerste prijs. Oh ja, nou daar ben ik blij mee. Heel mooi, Peter. Nou, de nummer 3, dat is Michiel van Apen en Bieren. Dankjewel jongens, het wie mijn genoegen. Ik hier dit van de morgen net verwachten, dus mijn dag is hartstikke goed. En wat weer nou in Tarrie, in die voorbereiding? Ik ben een week in Limburg op een retraite geweest, trainingsretraite. Ik had een hele week om bier drinken geweest. Ik had getraind, dat wil je met weten, dat ken ik zien. Dus het is ongekend dit. Het is ongekend. Nou ja, een hele mooie tip voor de meesten van mij hier. Dat is een oortip. Geen op retraite, geen trainen en drink een hoop bier. Want dat werkt, dat helpt. Nummer 3, die is verdiend. Zullen we ons applaus voor Michiel. Oeh ja, maar zeggen, waar is dan nummer 1? Waar is nummer 2? Waar ik nog in? Nummer 2 van de biertest 2024 is Sietse! Sietse, het mooie apen- en bierenpakket is verdiend. Dankjewel, dankjewel. Wat wil je nou die training? Ik ben Pieter, leren van Pieter. Pieter. Nou, wat denk je hem zelfs? Waar is we nou de eerste plak gaan? Pieter. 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 Hoe weet je dat zo zeker dan? Pieter had 2 gehoord van de trippels en 4 van de pils, dus ik ken het mensen. Pieter. Wat is kan er voor hem dan? Hey, goed. Pieter! Pieter! Miguel had ik 2 gehoord van de trippels, toch? Ja? Pieter! Kom op! Pieter! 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 Pieter!
Ik ben al hier geselecteerd en wat ben ik? Tropieter. Selecteerd, Tropieter. Ja, apen en bieren, daar mijn wezen. Wat had je verdiend bij Pieter om zijn apprentice te worden? Gewoon luisteren en dat is het. Altijd ja, zei ze. En ja zitten en drinken. Net lokwezen, het mooi pakket is verdiend. Nou, spiederen nog, Pieter. Net het mooie apen- en bierenpakket, maar die prachtige mooie tafel. Ik word bekend van hier zo de presenteren hier al jaren. Ik zei, ik heb voor mijn team, joh. Dat hier die tafel voor mij was, hè? Ik denk het wel. Ja. Dan heb je mijn eigen koers vaak, hè? Dan heb je gewoon van die speed. Oh ja, nou, bijna. Even het lokwezen. Bij nummer 1, 20 jaar 20 biertest, 20 jaar 20 jongens. Applaus. Hey, bedankt! Jawel! Mag ik nog mensen bedanken? Ja, sowieso het team, hè. Sinds er meer, ik drie maanden geleden al vregen en begiel hebben. Dat is altijd een kameraad van me die testen weer, die mij binnenhaalt, die mij die jongen. Dus sowieso het team. Yay! Ja, ik was er al. Twee staffeltje, hè? Veel dank voor je komst. Om naar hier. En jongens, geniet even van de mooie muziek van Jan de. Geweldig.